Het is vandaag 2 oktober 2018. Mijn naam is Chris en dit is het Game Nieuws. En voordat we overgaan naar het eerste onderwerp van vandaag wil ik even zeggen dat ik wat achterloop met Game Nieuws. Aangezien ik een behoorlijke jichtaanval heb gehad. Zeg maar een soort reuma is dat. Maar dan in mijn voet. En daardoor heb ik zoveel pijn gehad dat ik gewoon niet lekker kon opnemen en uploaden. Vandaar dat ik vandaag een aflevering online zet en morgen. We gaan snel over naar het eerste onderwerp. En we beginnen vandaag met Red Dead Redemption 2. Want ja, er komt steeds meer nieuws naar buiten over deze game. En er is ook een hele nieuwe gameplay trailer online verschenen. En die moet je eerlijk zeggen, om verliefd op te worden. De hype wordt alleen maar groter. En ik zie het ook van kijkers en ook van YouTubers die zeggen van, dit ziet er gewoon echt zo fantastisch uit. En ik moet je eerlijk zeggen, Het was echt indrukwekkend om te zien. De schijfruimte die je nodig hebt op je console, die ligt er ook niet om. Want voor de PlayStation 4 Pro is naar buiten gekomen dat je maar liefst 105 gigabyte schijfruimte nodig hebt. Dus standaard meer dan 100 gig. Ik weet wel dat sommige games al groter zijn dan 100 gig. Maar ik bedoel standaard 105 gigabyte dus. Nodig op de PlayStation 4 Pro. Dus extra schijfruimte is misschien wel handig om langzamerhand aan te schaffen. Ik heb het ook al. Daarnaast is dus mogelijk dus wat minder schijfruimte nodig op de Xbox One X. Dat weet ik dan niet. Maar het zal niet zoveel minder zijn. Er is ook naar buiten gekomen dat je online kan gaan spelen tussen de 2 en 32 personen. Er staat ook eigenlijk op de verpakking van Red Dead Redemption 2, de PlayStation 4 bundel daarvan. En ook is er naar buiten gekomen dat je speciale exclusieve content krijgt op de PlayStation 4. 30 dagen eerder dan op andere console. De Xbox natuurlijk. Dus ik ben echt super benieuwd ernaar. En er is ook naar buiten gekomen dat het nog eens een keertje de grootste map ooit is van Rockstar. Die in een game zit. Dus ik zou zeggen, laat maar komen. Release datum van de game natuurlijk 26 oktober. Nog een paar weken wachten. Het is natuurlijk de maand oktober. En dat betekent dat je weer gratis games kan downloaden. Zowel op je Xbox als op je PlayStation. En daar zijn wij Nederlanders natuurlijk heel erg blij mee. We beginnen met de Xbox. Allereerst, de aanbiedingen gelden natuurlijk vanaf 1 tot 31 oktober. Dan is het een beetje eromheen. En het is vandaag 2 oktober. We zijn er al begonnen aan de maand. Ik was wat later met dit nieuws naar buiten te brengen. Maar dat maakt niet uit. We doen het nog eventjes. Vanaf 1 oktober kan je gratis downloaden tot met de 31ste de game Overcooked op de Xbox One. Vanaf 16 oktober kan je de game Victor Fran downloaden. Ook dus op de Xbox One. En vanaf 1 oktober kan je de game Stuntman Ignition downloaden op de Xbox 360. En vanaf 15 oktober de game Hitman Blood Money, ook dus op de Xbox 360. Dan wil ik wel doorgeven dat de games die op de Xbox 360 downloadable zijn, ook backwards compatible zijn. Dus je kan ze ook nog een keertje spelen op je Xbox One. En vanaf 1 oktober ook nieuwe releases op de Game Pass. Die je kan, daar kan je op abonneren natuurlijk. Daar kan je gewoon onbeperkt die game spelen voor een x-bedrag per maand. Tientje geloof ik, even aan mijn hoofd. De games Wolfenstein The New Order, Metro Redux, Lego Indiana Jones, Santé en Wasterado Double Barreled, Split Second en Forza Horizon 4... Die zijn vanaf deze maand in ieder geval speelbaar op de Xbox One. Dus een paar leuke titels. En dan gaan we over natuurlijk naar de PlayStation. Want ook daar zitten weer hele mooie titels bij. Ik moet je eerlijk zeggen, er zitten ook best wel veel titels bij. Allereerst kan je in de maand oktober de game Friday the 13th, de game, spelen op de PlayStation 4... Laser League, ook de PlayStation 4. Dan 2064 Read Only Memories op de PlayStation 4 en Vita. The Bridge, PlayStation 4, PlayStation 3 en de Vita.
Master Reboot, ook op de PlayStation 3 is dat. Rocket Birds 2 Evolution, die kun je spelen op de PlayStation 4 en de Vita. En dan heb je ook nog een keertje Playlink en dan kun je de game Knowledge is Power kijken. Ook daarvan staat een videootje in de beschrijving. Dan een tweet van IO Interactive. Ik hoop dat ik het goed trouwens uitspreek. IO staat er, maar ik denk dat je zegt IO Interactive. Namelijk een tweet betreffende Hitman 2. Want de game is goud geworden en de release datum daarvan is 13 november. Zowel op de PC, PlayStation 4 als op de Xbox One. Wat goud betekent is eigenlijk gewoon dat de game helemaal klaar is. Hij is dus klaar om geperst te worden, gedrukt te worden om het zo te zeggen. En dan vervoerd te worden en dan in de winkel te verschijnen. Natuurlijk komt er altijd nog wel een Day Zero patch op de game. Maar dat heeft daar niks mee te maken. In principe is de game gewoon nu helemaal volledig klaar. Hitman, ook dat lijkt me echt super tof. Ik heb de game op de PC en ja, moet je eerlijk zeggen, ook dat, ik weet in ieder geval dat daar heel veel mensen naar uitkijken. Dus laat maar komen. En er komt weer een nieuwe Dirt game uit, namelijk Dirt Rally 2.0 van Codemasters. En ik zet een videootje in ieder geval in de beschrijving met daarin de aankondigingsvideo. De release datum daarvan is 26 februari 2019, zowel op de PC, PlayStation 4 en Xbox One. En als je de game gaat pre-orderen, wat natuurlijk best wel veel mensen doen, dan krijg je daarbij gratis een heel tof autootje. Namelijk de Porsche 911 RGT Rally Spec. Dus hou je van dit soort games, dan moet je hem ook zeker weten pre-orderen. Natuurlijk ook alleen al voor deze hele toffe auto. En voor de mensen die dus een beetje willen weten wat de game nou eigenlijk is. Nou, het is gewoon een simulatie rally race game. Dus ik ben heel erg benieuwd. Dan wat nieuws over de nieuwe Fallout, namelijk Fallout 76. En op dit moment in Amerika is daar een hele show, denk ik, dat er in ieder geval is. In ieder geval, er zijn mensen naartoe en die zien daar de game en kunnen daar ook de game spelen. De game speelt zich af overigens in West Virginia. En er is wat nieuws, namelijk nieuws over de beta. Want er komt namelijk een beta aan en er zijn release datums van de beta bekend. Hij gaat namelijk eerst beginnen op de Xbox One op 23 oktober. En hij gaat daarna ook beginnen op 30 oktober op de PC en PlayStation 4. Overigens is de release datum van deze game 14 november. Nou, ik zet in ieder geval een videootje in de beschrijving. Want even kijken wat erop staat. Als jij de beta wil spelen, moet je een Bethesda launcher hebben, in ieder geval op de PC. En op de consoles moet je deze downloaden via de winkel. Je kan overigens meedoen aan de beta als je de game pre-ordert. En daar moet je dan eventjes goed naar opletten. Maar er staat in ieder geval bij dat je dan, als je deze game dan pre-ordert, dat je dan mee kan doen aan de beta. Dat is overigens de enige manier dat je daaraan mee kan doen. Dus ik ben echt super benieuwd naar. Dan is er nog wat overig nieuws. En ik kon het eventjes nog niet behandelen. Aangezien ik gewoon zoveel last had van mijn voet. Ik dacht mezelf, ik kan wel gaan opnemen. Maar dan ben ik gewoon niet vrolijk genoeg. Ik moet toch een beetje vrolijkheid uithalen natuurlijk. Allereerst, Life is Strange 2 uitgekomen van de week. Episode 1, Roach. In deze aflevering wordt er eigenlijk een beetje een reactie gegeven op Donald Trump. Hoe dat is, dat weet ik niet precies. Maar ik heb mezelf ook binnengekregen op de PlayStation 4. Dus ik ga die ook voor jullie uploaden. Die krijgen jullie nog te zien. Ja, er komen gewoon heel veel dingen op mijn kanaal de laatste tijd online. Maar dat is heel erg mooi natuurlijk. De release van FIFA 19 is afgelopen vrijdag geweest. Je zou het niet zeggen. Het lijkt net alsof het al weken geleden is geweest. Al is natuurlijk wel 4 dagen daarvoor, geloof ik, dan dat je hem via EA eerder kon spelen. 10 uurtjes. Whatever. In ieder geval 2 verschillende dingen waren ervan. Maar in ieder geval, FIFA 19 dus de release van geweest. En ik moet je eerlijk zeggen, natuurlijk tof. Lekker een nieuwe FIFA. Dat hoort. Dat is iets waar ik altijd naar uitkijk. Alleen de keepers zijn een beetje zwakjes. Laat eventjes in de comments achter wat jij van FIFA 19 vindt.
En er is dus een update uitgekomen voor The Crew 2, een gratis update. Gator Rush, waarbij je dan 5 hovercrafts kan krijgen, 20 nieuwe activiteiten en de nieuwe Ace moeilijkheidsgraad. Altijd tof natuurlijk, lekker, dat je gewoon lekker een beetje op de proef wordt gesteld. En er is nog een Nintendo Switch game uitgekomen, namelijk Genesis's Twisted Dreams. En daarvan staat een videootje in de beschrijving. Dit was in ieder geval weer het game nieuws van vandaag. Morgen is er dus weer een nieuwe aflevering. Dankjewel voor het kijken, tot de volgende keer. Bye bye en later!